Welkom bij Extra Journaal, nieuws uit Curaçao, vers van de pers. En dit is het nieuws van vandaag. Curaçaose oud-minister van Financiën George Yamelodien is vanochtend onder zeer strenge veiligheidsmaatregelen naar de rechtbank gebracht. De ruime omgeving van de rechtbank was afgezet voor verkeer en de politie was zeer aanvallend aanwezig op straat. Yamelodien staat terecht voor mogelijke betrokkenheid bij het geven van de opdracht op de moord van Helmin Wiels. Die is zoals bekend op 5 mei 2013 doodgeschoten. Voor de zaak zitten al verschillende mensen vast, waaronder de moordenaar Elvis Cuas en ook Bernie Fonseca, die in opdracht van Yamelodien het contact zou hebben gelegd met de moordenaar en geld hebben betaald. Yamelodien zit sinds september 2018 vast in de gevangenis op Bonaire. Daarvoor verbleef hij ruim 1,5 jaar in Venezuela. Voor de behandeling van de zaak zijn 3 dagen uitgetrokken. Minister-president Ruggenaat heeft problemen met de aanpak van het College Financieel Toezicht. Als eind deze week een aanwijzing wordt opgelegd aan Curaçao, zal er flink moeten worden bezuinigd. En dat kan tot gevolg hebben dat het reële bruto binnenlandse product voor Curaçao voor 2019 met bijna 4% krimpt en in 2020 met bijna 9% zal krimpen. Zo schrijft minister-president Ruggenaat in een brief aan de Curaçaose Staten. Hij noemt het hoogst onverantwoord als er een aanwijzing wordt opgelegd die de tekorten van de afgelopen jaren in een korte periode wil compenseren, zoals het College Financieel Toezicht wil. Het Internationaal Monetair Fonds zet vraagtekens bij de voorgestelde aanpak van het College Financieel Toezicht om de tekorten op Curaçao in 3 jaar tijd terug te dringen. Dat kan namelijk leiden tot economische krimp. Het Internationaal Monetair Fonds heeft daarbij dezelfde argumenten als minister-president Eugène Ruggenaat. Volgens het Internationale Instituut is het belangrijker dat er structurele maatregelen worden genomen in plaats van een snel bezuinigingsprogramma door te voeren. Kustwacht heeft gisteren na een melding van de Fort Nassau havenmeester het lichaam van een man uit het water gehaald. De man had een zwemvest aan en dreef in de buurt van Bunnenbaai. Tip was gegeven van opvarenden aan boord van de tanker OM Bonitatis. Het is nog onduidelijk hoe de man om het leven is gekomen. Het lichaam is overgebracht aan het Korrespolitie Curaçao voor nader onderzoek. De rechter heeft vrijdag aan Kranchi, de burgerlijke stand op Curaçao, gelast om van een nu nog ongeboren kind van 2 gehuwde vrouwen de geboorteakte op te maken. Dat is een opmerkelijke zaak omdat niet eerder op Curaçao een geboorte kon worden opgemaakt door mensen van hetzelfde geslacht. Deze 2 vrouwen zijn getrouwd en een van de 2 is zwanger. Ze moesten naar de rechter stappen om er uiteindelijk voor te kunnen zorgen dat zij bij Kranchi worden ingetekend als ouders van het nu nog ongeboren kind. Afgelopen zaterdag werd de winnaar bekend van het festival Un Canto pa Curaçao. Het is een muziekfestival dat wordt georganiseerd door de Curaçaose regering in samenwerking met de Instituto pa Formación Musical. Meer dan 20 composities deelden mee en de uiteindelijke winnaar was Richard Engelhard als zanger. Het nummer waarmee hij gewonnen heeft is geschreven door Eldrison Eugenio Eugenia, die nu al voor de 6e keer als compositor het festival heeft gewonnen. Curaçao heeft zaterdag de Kings Cup gewonnen, een vriendschappelijk voetbaltoernooi in Thailand. In de finale werd van Vietnam gewonnen. Dat gebeurde na een 1-1 eindstand en uiteindelijk een penalty-serie die door Curaçao werd gewonnen. Curaçao bereidt zich hiermee voor op de Gold Cup, die tussen 15 juni en 7 juli plaatsvindt in de Verenigde Staten, Costa Rica en Jamaica. Op dit toernooi speelt Curaçao op 17 juni tegen El Salvador, op 21 juni tegen Honduras en op 25 juni tegen Jamaica. Dit was Extra Journaal met nieuws uit Curaçao in het Nederlands, elke doordeweekse dag. Tot de volgende keer.